In het Groesbeekse bos heeft een onbekende rode stippen aangebracht op bomen. Rode stippen zijn met verf op de bomen geplaatst. Rode stippen staan er normaal voor dat bomen gekapt moeten worden. Maar Staatsbosbeheer ontkent dat zij de stippen op de bomen hebben aangebracht. Staatsbosbeheer doet wel aangifte van vandalisme. En de bomen, die worden niet gekapt.